leuk dat je kijkt. Nou weer een gloednieuwe vlog hier op Kevrijs. De enige echte natuurlijk. Nou jongens, waar zijn we nou weer beland? Ja, ik weet het ook niet, man. Ja, het is ongelooflijk. Dit is vooral heel raar. Dit hier in het midden. Nee, wat doe ik hier eigenlijk? Wat doe jij hier eigenlijk? Wat doe ik hier? Geen idee. Laatste keer dat ik hier ben geweest was... Eigenlijk, ja. Ik heb nog nooit gehad. De Splashmountain is open. Lang geleden. Nou ja, weet je wat waar het eigenlijk op neerkomt, jongens? We willen eigenlijk Nick de experience geven van Disney. En dan start het natuurlijk door From the Corner te komen. Ja. Dus laten we even From the Corner gaan. Nearly there. Ja, je gaat het zo zien hoor, Nick. Ja. Daar komt hij. Oh, hij is weg. Hoe kan dat nou? Weg. Nee. Dat lacht even, hè? Ja. Het had zomaar gekund. Nou, we waren bijna geprekt. Het had wel iets geweest om helemaal in het doeken te staan. Ja, dat is ook een keer gebeurd. Ja, is ook een keer gebeurd, ja. Weet je wel, de leuke feitjes over die doeken? Doeken. D-O-E-K-E-N. Nou, dat wordt hem niet. Ga maar weer weg. Oké. Een paar jaar geleden heeft het Disney kasteel in de doeken gestaan. En vervolgens kon je die doeken kopen in de vorm van een tas. Dat is heel leuk. Dat is heel tijdelijk hier in Disney geweest. Daar heb je nu helemaal niks meer aan, want dat is al een paar jaar geleden. Maar wel een leuk feitje. Nou, hoe voel je je nou? Je bent na 5 jaar weer in Disney. Het is echt lang geleden. Het is echt heel erg lang geleden. Ik ben ook wel eens een keer ergens 5 jaar niet geweest. En toen kwam ik terug dat ik, ja, niks veranderd, weet je. Kijk, weet je wat het is, hè, Gino? Altijd in Disney, bij het Disneyland kasteel, wil je natuurlijk gewoon een selfie maken. Ja, dat is wel een foto. Het is echt, het is wel een leuk feitje om te vertellen. Deze plek is de meest gefotografeerde plek ter wereld. Deze of in Amerika? Met het kasteel. Nee, deze. Voor deze? Ja. Het is een leuk feitje. Van dit kasteel zijn de meeste foto's ter wereld gemaakt. Hoe dan? Ja, moet je maar kijken. Alles om je heen maakt foto's. Leuk feitje. Nou, gaan we ook even een foto maken. Ja, laten we een foto maken. Nou, maak het nou alvast. Nu? Ja, gewoon nu. Gewoon, ja, live in de vlog. Ja. Gewoon live in de vlog, joh. Wacht even, hou even mijn ringen van. Hallo, hou even mijn ringen van. Oh ja, dat is goed. Mensen, het is tijd. Het is tijd. We gaan naar de eerste attractie. En we hebben net even aan Nick gevraagd. Dus van Nick, wat wil je nou echt heel graag een keer gezien hebben in Disney? Toen zei Nick, is er iets in het park wat ik nog nooit heb gedaan? Dus wij noemden allemaal attracties op. En waaronder dus Sneeuwwitje en Pinocchio. Dat zijn 2 dark rides. Die zijn best wel verstopt in het park. En Nick zei... Die wil ik zien. Die wil ik zien. Ja. Dus Nick heeft nog nooit Sneeuwwitje en Pinocchio gezien. Dus we gaan eens even naar Sneeuwwitje en Pinocchio kijken. En voor de mensen die zich afvragen, Sneeuwwitje Pinocchio, ja, je moet door het kasteel heen lopen. Nou, heel veel mensen doen dat dus niet. Maar dat moet je dus wel doen. En het is ook heel mooi, je kan hier ook hele leuke Insta-pika's maken, dan weet je dat ook, ja? Ik heb een Snapchat gemaakt. Heb jij een Snap gemaakt? Ja. Dat heb ik niet gezien. Wanneer heb je dat gedaan? Nee, net. Toen net? Stonden, ja. Oh, dat heb ik niet gezien. Nee, jullie waren aan het vloggen, ik denk ik ga van zelf. Oh, leuk. Kijk, hier is dus Nick nog nooit geweest. Zo jammer, die zenuwmuziek hier. God. Nou, voor de mensen die het niet weten, als je hier in het Disney Fantasyland loopt, dan heb je hier de carousel. En hier links zitten 2 dark rides. Daarachter zit Pinocchio en hier zit Sneeuwwitje. Het is wel 40 minuten wachttijd. Wil je dat doen? Nee hoor. Daar wou je toch in? Nee, maar 40 minuten, dat past niet in de planning. Nou, sorry. Een kwartier geleden keken we op de wachttijden app. Ja. Stond er een kwartiertje. Dacht, gaan we daarin? Kom hier aan. 40 minuten. Die gaan we niet halen, nee. Dus we gaan naar de Phantom Manor. Ja, we gaan naar een hele leuke attractie gaan. Kom. Nee hoor, ik ga maar echt niet naartoe. Hallo. Hoi. Camera mag wel uit. Ja, mag uit. Ja, eigenlijk wilden we niet gaan. Tenminste, Nick wilde eigenlijk niet gaan. Tot ik zei dat Jipke hier woont. En toen zei Nick ineens van, dan gaan we toch wel even kijken. Een lul verhaal. Dat is helemaal niet zo. Nick, ben je al voorbereid? We storten naar beneden nu hoor. Ja? Ja. Ik kan me zoiets herinneren, maar ik weet het niet heel goed meer. Nou, we gaan nu naar beneden. Ja? Nou, hou je goed vast dan. 3, 2, 1.
We're having a bit of a technical issue. Ah, ze hebben een technical issue. Zo jammer weer. Ghost attack. Oh ja, ze hadden een ghost attack, ja. We don't know how long it's gonna take. Kun je misschien even je mond houden? Je gaat door mijn vlog heen. Nou, mensen van de armoe. Heel de sfeer van Phantom Manor is bij deze verpest. Want ze hebben storing. Je ziet het, iedereen zit op de grond. Wat een armoe. Leuk hè, Nick? Nee. Je hebt nog geen attractie gedaan? Nee, het was godverdomme 2 uur. Luister. Dat kan niet. Nee, wij zitten echt te leunen tegen de ingang. Dit, hierachter is de stretching room. En ik leunde tegenaan. Die medewerker zei, it's not possible. Want als die open gaat, dan dood. Ja, dan lig je. Ja, dan maar. Ik zeg, nou ja, dan doen we dat toch gewoon. Ja. Dus wij leunen gewoon lekker tegen de achterkant. Jij, hoe voel je? Hoe voel jij je? Ja, ik vind het wel chill, een beetje chilly. Het is wel, ja, weet je, kijk, we hebben dus, je zal wel denken van waarom gaan jullie niet weg, waarom gaan jullie niet naar de attractie? Oh, alles is gebeurd. Nieuws. Ja, just stay clear from the doors, I just have to move them. Oh, ze gaan even testen. Perfect nieuws. We moeten opstaan, dus gaat gebeuren. Ze gaan die stretching room testen, of dat hij het op doet. Ja, hij doet het wel hoor. Opstaan, geef je nu opstaan, kut. Helaas, de choses ne sont pas toujours ce qu'elles paraissent. Pas de fin heureuse. Notice this. This chamber has no windows and no doors. Par où sortir? Le fantôme des lieux se fera un plaisir de vous aider. Hij doet het weer. Kom maar in, kom! Het is zo jammer dit. Ja, wij hebben echt een half uur gewacht. Die attractie had storing. Nou, ik moet zeggen. 5 minuten. Ik moet langer. Nee, het viel op zich wel mee. Ja, even kijken hoor. Ja. In de storing gaat alles. Alles is kapot ook. Ja. Niks werkt nog. Nee. Eerste keer Phantom Manor voor Nick. Nee. Ik heb het ooit eerder meegemaakt. Het is maar net zo slecht dan als in Fantasialand, echt zo. Heb je dorst, Gino? Heb je dorst? Ja hoor. Ik ga niet meer halen. Ik ga niet meer halen. Ja, Nick, we zijn beland in het domein van Jipke. Nee. Ben je hier ooit geweest? Nou, jij ligt hier ook ergens tussen, volgens mij. Ja, leuk. Nou jongens, ze komen net uit de Phantom Manor. Zo jammer weer. Hey. Ik wil, ja, 1 ding. En dat is dat jullie het hek overgaan, ja. En 3 pingwings voor mij haalt. Maar ik heb er helemaal geen tijd voor. Omdat het is Small World. Ja, dat weet ik. Maar haal gewoon even 3 pingwings voor mij. Ja, dat zijn maar 2 pingwings. 2? Ja. Nou, daar kan ik geen bontjas van maken. Ja, dan probeer je het morgen nog een keer. Dan doen we het morgen. Ja, toch? Nee. Ik wil dat je het hek overgaat en 3 pingwings voor mij haalt. Ze krijgen sowieso veel te veel betaald voor. Ik denk het ook, ze zijn veel te vrolijk hiervoor. Ja. Veel te veel energie. Ik wil in de dingetje. In die. Waar gaan we in? In die, hoe heet het? A Small World. Systeemplafonnetje. Laat je nou weer vallen? Jongen, van de zuimen die doet godverbegrijp naar pleuren, dan laat je nog al uit je klauwen vallen. Zo mensen, ja, Nick wilde zo graag in de It's a Small World. Zomaar. Nee, we gaan even schuilen jongens, want zometeen, jij gelooft of niet, maar over like een kwartiertje of zo gaat het echt onweren, regenen, ellende. Kijk dit. Dit is de buienradar, ik weet niet of je het kan zien op beeld. Zometeen om 3 uur gaat het los. Maar het is zeg maar heel kort, maar precies in die tijd zitten wij in It's a Small World. Gelukkig maar. Goed getimed. Sowieso. A few moments later. Zo, het is aan het regenen jongens, echt hard. It's raining man. Yeah, it's raining man. Hallelujah, it's a raining man. Al die mensen kijken ons aan, like,
What are they doing? I don't know. We're from now in the English theme park vloggers. We are now at the moment, we are switching from Dutch to English. Yes. We are going international. We are going international. Yes. So all the people from American, hello. Yes, we're coming from the corner, you have to hello. See it. It's Kevin, the only one. Hello, and very nice that you are watching to a new video. Yeah, we have to stack this. Yeah. Why? Because we are, Nou mensen, we hebben even een kwartier lang Engels gepraat. Vraag ons niet waarom. Het leuke is wel dat... Zou het leuk zijn om een keer een Engelse vlog te maken? Nee. It's difficult, I think. Because if we speak English, it's like steen kolen English. We don't gonna do that, because it's Yoda put them up here. Oh shit! Mooi systeemplafonnetje, mooi systeemplafon. Mooi systeemplafon. Kijk daar. Zenuwmuziek zeg, ik ga eruit hoor. Votre attention, s'il vous plaît. Voor de raisons techniques, notre aventure est momentanément interrompue. Ja mensen, dat was het alweer. De It's a... Hey. Krijgen we nou weer? Ja, niks hoor. Gaat het allemaal goed met je? Heb je niks gebroken? Nee, oké. Okay. Ja, spontaan corona hier in Parijs. Ja, in 2024 bestaat het hier nog wel. Dat is corona. Zo, echt hè? 4 jaar terug alweer hè? Hier is het nog steeds aanwezig. Hé, hey, maar we komen net uit It's a Small World. We hebben weer genoten. Maar Nick was hier echt al 10 jaar niet in geweest. Wat vond je ervan? Ja, moet ik er echt een mening over geven? Je moet er een mening over geven. Nou, ik vond het op zich best wel kloten. Wel? Ja. Ja. Waarom? Zenuwmuziek en zo, weet je wel. God. Oh, nou ja, is dat het? Maar, ik heb wel goed nieuws. Ja? We gaan naar het andere park. En als het goed is, is daar iets minder zenuwmuziek. Ja, mensen, we zijn van het Disneylandpark naar het Studiospark gegaan. En geloof het of niet... Het is misschien wel heel leuk om te vertellen, maar in de vorige vlog die jullie hebben gezien, dat is niet eens zo lang geleden, maar die is opgenomen in april. We leven nu op dit moment in juni, dus we zijn 2 maanden later. En toen lieten we nog zien inside de Studio 1, maar dat is nu, zoals je kan zien, dus ook met schuttingen, je kan er niet in. Dus we gaan via backstage gaan we het Studiospark in. En dan gaat Nick... Voor het eerst kennis maken met de Schuttingland. Klopt. Nou, ja. Voor het eerst, 5 jaar geleden, waren er ook heel veel schuttingen. Ja, nou ja, ik kan je vertellen, niks veranderd. Nee. Nou ja, wel veranderd. Waarschijnlijk zijn er meer. Je klopt. Dat klopt. Ja, spoiler. Nou ja, laten we gaan. Oké, jongens. We zijn door Schuttingland heen, zoals je kunt zien hierachter. En Nick maakt voor het eerst kennis met het Studiospark, wat nu tegenwoordig Schuttingland heet. Totdat het Disney Adventure Park heet, hè? Studiospark? Ja. Zijn we in Studiospark? Ja. Oh, ik dacht dat we in een van de parkheid waren beland. Ik kan je wel vertellen, 1 voordeel hebben we wel. Op de schuttingen staat aangegeven waar wat is. Oh, dat is wel fijn. Dus, heb je ook ergens in die patatkraam waar we naartoe gaan? Volg de schuttingen. Oké, dan gaan we naar links. Ja. Nou, volgens mij staat de patatkraam ook in de schuttingen, hoor. Ja. Ik weet toevallig dat het daar links ook is. Ja, klopt. Ja, rechts. Maar maakt niet uit. Nou, we konden de weg niet vinden, want er staan alleen maar schuttingen in het park. Nick, ja. Kom eens even hier. Ja. Wat vind jij tot nu toe van dit park? Heb je de weg een beetje kunnen vinden tussen de schuttingen door? Nou ja, hier en daar wat schuttingen inderdaad, maar voor de rest... We zijn er. We zijn er. Oké, luister. Dit moet ik even uitleggen. We gaan Nick de Together ontmaagd ingeven. Ik
krijgt hij ook een keer een ontmaagding. Krijgt hij ook een keer een ontmaagding. Maar hey, ja, jullie weten waarschijnlijk wel. Jullie weten waarschijnlijk wel. Gino en ik vinden deze show helemaal de shit. Ja. Nick, jouw mening horen we ze straks. Nou, omdat er storing is dat we er niet meer in kunnen. Dus, shit! Ja. Nee, een grapje. Ja, jongens, het is tijd voor Together! Ja, wij vinden deze show helemaal 100. Nick heeft nog geen idee waar dit naar gaat kijken. Nee, ik zie een paar gitaren. Ik zie een drumstel. En voor de rest zie ik ook nog een viool. Viool? Ja. Ja. We gaan hier even kijken. En ik hoor Frans gelul, waar ik in staan. Welcome to Studio Theater. Oh, Engels. In 10 minutes, you will attend our movie concert, Together, a Pixar musical adventure. Please do not use your mobile phones or cameras during the performance. Ja, zo jammer. Thank you. Ja, je zou bedenken, waar kijken ze nou met die kleine oogjes, maar we komen naar buiten. En we hebben echt een half uur lang in de donker gezeten. Ja, we komen net uit Together. En ja, weet je, kijk, ik vind nog steeds, ja... Ik vind deze show echt zo geweldig. Ja, ik ben er ook van. Ja, ik ben echt oprecht fan. En ik wil bij deze nog even bestempelen. Dit is echt de beste show die ze misschien wel in 10 jaar hebben gehad. Dat blijf ik zeggen. Ik blijf het gewoon een hele goede show vinden. Maar goed, Nick is voor het eerst geweest. Nick, vertel je mening. Nu krijg je de nuchtere mening. Nee hoor. Ik vond hem in het begin echt heel erg slecht. Echt? Dat moet ik je heel eerlijk zeggen. De eerste 2, 3, 4 minuten dacht ik echt van... Waar kijk je naar? What the fuck is dit? Maar daarna vond ik hem wel heel erg vet. Yeah. Nee, heel eerlijk zeggen, ja. Oké, okay, nou. Ik ben een keer niet negatief. Toch een beetje negatief. Dus je vond hem wel maar... goed? Nee, ja, ik vond hem eigenlijk wel heel erg goed. Ja, toch? Ja, ik ben benieuwd naar morgen. Maar als je het een eindcijfer moest geven? Echt het eindcijfer? Ja. Als ik alles bij elkaar pak, dan geef ik het wel een 7,9. 7,9? Ja. Maar dat komt puur omdat ik echt het begin van Toy Story dacht, ik was best wel hype voor Toy Story. En toen dacht ik van... Ik viel om het begin een beetje tegen. Toen kwam Up. Toen oké. Nou. En toen kwam... Monsters & Co. 100. Ja, 100. 100. En dan heb je op een gegeven moment die uitgang. En dan kom je bij... De uitgang. Ja, je zou denken wat een random vlog weer, maar we zijn ineens in de rij beland van Tower of Terror. Daar wilde Nick heel graag in. Bij allemaal eigenlijk. Oh, nee, geen idee. Het is een beetje sfeerverpestend dit. Ja. Together, als ik een cijfer mocht geven, 9,5. Ik vind die show nog steeds echt helemaal geweldig. Moet je er wel bij zeggen? Wat mis je? Die mis je? Ja, dat weet ik niet echt uit te leggen. Ja, daar gaat je over mee. Ja, ik weet niet zo goed uit te leggen waarom, maar 9,5. Ja, ik vind het geweldig. Ja, en jij? Ja, ik vind het ook heel goed. Ik geef hem een 9. Waarom geen 10 dan? Geen 10, omdat er toch heel veel schermen in zaten. Ja? En sommige dingen vond ik net niet helemaal goed in elkaar overlopen. Daarom geen 10. Ja, onderbouwde meningen, mensen. Onderbouwde. Slaat ik me helemaal bij aan. Ik wil hem morgen graag nog gaan zien. En even een shout-out naar je Lars. Die storyline is wel 100 hoor. In het begin snap je hem niet helemaal. Maar, ja. Nee, maar dan schakelen ze toch over een beetje naar het Engels. Ja. Dus Lars... Heeft Lars deze al een keer gezien? Nee. Lars, als je hem een keer gaat kijken, storyline 100. 100. Ja, we gaan echt in de Tower of Terror. En het leuke is, Nick is al 5 jaar lang niet in de Tower of Terror geweest. Klopt. Ja, dat klopt. Dus, heb je daar een beetje zin in? Nou, eigenlijk niet dat ik haar niet van vrij val te horen. Oh ja, heb je al gezien wat er met die lift is gebeurd daar? Die is naar beneden gestort. Hetzelfde. Ja. Maar misschien ben je wel vergeten in die 5 jaar wat er allemaal gebeurd is. Nee, dit herken ik allemaal nog. Ja? Oh. Wat zeg je allemaal? Ik sta gekust van hem. Ik versta er ook helemaal geen ene moer van. Ja, dat je onder carpet moet staan. Onder carpet? Waar is dat dan? Ja, oh, buiten. Oh, onder carpet. Onder carpet. Waar zegt dat dan? Jij! Kom maar bij mij! Are you ready? Situation, I'm not worried about it. We've got a situation. As you know, Kree warheads are headed our way and we need your help. Ne vous inquiétez pas,
J'ai créé un transpondeur qui va tromper le système de guidage des missiles et faire en sorte d'être pris pour cible. Ces transpondeurs sont chargés dans les véhicules hypersoniques de la Flight Force. Nou, mensen, geloof het of niet, maar we komen net uit de rock en rollercoaster. Of nee, toch niet? Ik bedoel, die Marvel shit. Ja, de mening van Gino, die kennen we ondertussen. Ja, ik vind hem nog steeds beter dan de rollercoaster, maar niet iedereen is het daarmee eens, blijkbaar. Ja, want er komt een verandering in. Ja. Luister, oké. We hadden dus een nette ritje en Nick heeft deze voor het eerst gedaan. Ja, jullie hebben het gezien. Ja. Jullie hebben het gezien. Vertel je mening. Nou, die schermen... Zo jammer weer. Ja. Het is gewoon... Het is minder. Het is gewoon echt een stuk minder. Maar ik moet je wel zeggen, het thema, ik hou er niet van, maar ik vind het wel heel erg vet. Dat moet je wel erbij zeggen. En het ziet er allemaal gelikt uit hier. Nou, maar als je het vergelijkt met Rock'n'Rollercoaster, is die wel beter. Nou. Kijk, dat wilde ik horen. Dat wilde ik horen. Nee, maar even. De mening van Nick, die deel ik volledig. Ja, als in van, het ziet er allemaal echt... Ik kan uit, bijna niet negatief zijn, maar het is alleen die schermen. Als je kijkt naar dit hele gebied, dat is gewoon echt flink verbeterd. Ja. Dat is gewoon zo. Heel vet. En ik vind gewoon, ja, maar dat is mijn mening, Rock'n'Rollercoaster, nostalgie, beter dan deze. Maar de achtbaan, ja, in combinatie met dark ride en de wachtrij, en dat is allemaal flink verbeterd. Alleen, ik ben gewoon geen fan van die schermen. Luister. En ik ben geen fan van Marvel. Als je even de nostalgiegevoelens loslaat, is het toch wel echt fijn. Het is gewoon een hele goede attractie. Het is een hele goede achtbaan. Luister, het kijk naar een hele goede. Ook een rollercoaster was een donkere loods. Waar met je gewoon lampjes, met lampjes eigenlijk wel. Nou, en nu gewoon... is het een donkere loods met schermen. Ben je niet mee eens? Oké. Bij Rock'n Rollercoaster. Okay. Stel je voor, Vogelrok verandert in een scène van een superhelden thema. Welke vind je beter? Ja, ik ben aan. Doe maar. Vogelrok, dat inderdaad. Dat loopt niet. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Vogelrok is... Vogelrok, ik vind hem leuk, maar I'll date it. Maar kom stel, op. Ze zouden Vogelrok veranderen in een attractie met schermen met vogels erop. Ja, 100. Echt? Ja, kom maar. Als het zoiets wordt als dit, ben ik sowieso. Niet mee. Ben ik niet mee. Dit is gewoon de Hyperspace Mountain, maar dan 2.0 en dan nog beter. Oké, jongens, we komen dus net uit de Rock'n'Rollercoaster. Jullie hebben onze mening kunnen horen. Ja, toen liepen we dus door het park heen, tussen alle schuttingen. En ineens liepen we rechtdoor, hier allemaal schuttingen. En ineens zegt Nick, wat is dit nou allemaal weer? Ja, wat is het nou allemaal weer, joh? Dus Nick wil heel graag eigenlijk naar het andere park. Ja, even wat eten toch? Wil je eten? Ja, een beetje eten. Daar ben ik het wel een beetje mee eens. Ja, ik denk als Lars er niet is, dan moet ik het maar doen, hè? Ja, ja. Ja, hoi Lars. Hey Lars, groetjes. Waarschijnlijk als hij dit kijkt, is hij nu aan het poepen. Dat zou zomaar kunnen. Aan het eten. Dat is zo waar. Dat is echt zo waar. Lars, laat even in de reacties weten, ben je aan het poepen of ben je aan het eten? Ja, één van hey, twee. We gaan naar Disneyland Park. Ja, laten we doen. Let's go. Ja, dan moet ik even inhaken op de vlog. Voor de mensen die de vlog laatst hebben gekeken, die vlog was opgenomen in april. En in april was het Studio 1 nog open, zoals jullie hebben kunnen zien. Maar ondertussen, twee maanden later, zoals verwacht, Studio 1 is dicht. Er staan schuttingen voor. Nou ja, er staat niks anders in het park dan schuttingen. En wel leuk is dat ze laten zien van, hey, wat wordt de toekomst van het Studiospark? Nou, het Studio 1 theater hier, ja? Ja, het is niet eens een theater, maar Studio 1 Loods, kun je het eigenlijk beter noemen. He, dat is, vroeger zaten hier winkels, vroeger zat hier een restaurantje. En dit is wat het in de toekomst wordt. Het wordt dus het Disney Theater World Premiere. En het leuke is dus, ze hebben dus hier allemaal foto's geplaatst van mensen. Leuk. En weet je wat dus weer jammer is? Ja. Dat wij er dus niet tussen staan. Ja, waar ben ik nou? Ja. Dit is oprecht jammer. Even zonder gekkigheid, jongens. De toekomst van het Studiospark, ja, in de afgelopen vlogs heb je het allemaal kunnen zien. Dit is namelijk de toekomst van het Studiospark. Dit is zeg maar de promenade, nou je kan ze nu heel goed zien. Je hebt hier dus de promenade, die loopt dus eigenlijk hè, langs de Tower of Terror. En dan komt er dus in de toekomst, komt hier een Rapunzel theekopjesmolen. Nou, die kennen we natuurlijk van het Disneyland Park. Nou, en in de verte, nou je raadt het al, Frozen.
dit is de toekomst tot nu toe van het Studios Park. Zou je afvragen, zou er ook niet een Star Wars gebied komen? Ja, dat is gecanceld. Wat er eigenlijk voor terugkomt, dat weet nog eigenlijk niemand. Dus er gaan geruchten over Lion King, er gaan geruchten over Avatar. Er gaan ook geruchten over Moana, dat vindt Lars weer helemaal honderd. Dat vindt Lars dan weer leuk. Kijk, ik ben dan weer meer fan van Lion King, weet je wel. Maar wat het daadwerkelijk gaat worden, dat is nog niet officieel bekendgemaakt. Nou, als ze een Moana gaan bouwen, dan ben ik fan. Maar alleen van die specifieke Moana. Echt? Juist! Volg jou op Insta. Hou op met me. Die heb ik meteen gevonden. Dus je bedoelt die ene Moana van Insta die jij volgt en zo. Shit, verhalen man. Nee, laat maar bezitten. Niet? Nee. Waarom niet? Nou, als je pruik afgaat, dan is het waarschijnlijk nood. Ja, dat. Welke prinses? Zoveel Moana. Als het Moana is, dan ben ik op de foto. En anders niet hoor. Nee. Wie is de special guest dan? De special guest is Stitch. Oh shit, als dat zo is hè. We zijn namelijk een soort van guess aan het spelen. En dat betekent dat we moeten raden van welke film is deze. Nou, ze leest heel toevallig vol uit het boek Beauty van... and the Beast. Dus wat dus zou het nou zijn? Ik denk Sneeuwwitje. Ik denk Cars. Jij denkt Cars? Jij denkt Sneeuwwitje? Die auto komt dadelijk binnen gereden. Dat ja. Zou kunnen. Ik denk dat het Alice in Wonderland is. Ja. Oh, daar is ze. Nou. Bellen. Mij niet bellen. Mij niet bellen. Nee, en mij ook niet. Nou mensen, je hebt dus in Disneyland Parijs heb je het Princess Pavilion. Dat is gemiddeld 3 uur wachten. Maar als je naar het Disneyland Hotel gaat, dan wacht je 5 minuten. Kun je gewoon met bellen op de foto. Nou, ik zeg wel bellen. Mij wel bellen, ja, ja. Voor 5 minuten wachten, mij wel bellen. People of the royal court. Au revoir. We hope to see you soon with new books and new adventures. Merci. Au revoir les amis. Merci beaucoup. Als het Moana is, dan ben ik op de foto. En anders niet hoor. Nee. Nou jongens, dat was bellen. Mij niet bellen. En je weet wat we altijd zeggen. Nou, mij niet bellen. Maar we zijn geprankt, want we hebben namelijk een verrassing. En de verrassing heeft Nick voor ons voorbereid. Nick heeft ineens tegen ons gezegd, ja, we slapen in het Disneyland Hotel vanavond. Nou, ik dacht, ik weet niet wat ik meemaak. Is nou maar geen klote van ons eigen water. Ah! We don't see it from the corner, but we are ineens in deze... Het is nou Parijs, wat is het nou weer? Ja, we komen net uit het Disneyland Hotel. Ja, er is een leuke backstory, over het Disneyland Hotel, maar die vertellen we nog wel een keer. Of nee, toch niet? Wacht even, Nick, wat wil je eten? Nou, moet ik het weer herhalen? Ja. Nou, niet daar. Waarom niet? Nee, ja, daar heb ik een hartstikke slechte ervaring gehad. Maar hier, nee, Nick... Dan moet ik zo vaak terug over die koude friet. God. Ja, maar hier heb je hotdogs. Dan wil je toch hotdog eten? Nee. Oké, mensen, het is tijd om te eten. En ja, je zou wel denken van... Zijn ze er nou alweer? Ja, we zijn alweer bij de pizza outlet. En je zou denken... Ah, hebben jullie nou weer die pizza besteld? Nee. Hebben jullie nou weer lasagnes besteld? Nee. We hebben gewoon pasta besteld. Hebben we nog nooit geproefd, Tino? Nee. Wat ga je nou doen? Ja, even mijn telefoon halen, want die ga ik niet meer halen. Ik ga ook niet meer halen. Nou mensen, we zijn lekker gaan eten. Zo, lekker. Deze keer hadden we pizza. Nee. We hadden geen lasagne. Nee. We hadden pasta. En stiekem hebben we al gegeten. Ja. En eigenlijk zeiden we allebei gelijk, het is oprecht lekker. Deze. En ja, we hebben ook een stokbroodje kruidenboter bij. En Nick zei, nah, lust ik niet. Dus Nick is iets anders gaan halen. Nou. Wat heb je gehaald? Koude friet en koude kipnoedels. Ja. Leuk hoor. Ja hoor. Heel raar. Je zou denken van, hè? Ja,
Nou ja, ik hoor net ineens in mijn oor, hoor ik ineens zeggen, het is bijna 10 uur, 's avonds. Zie je het? Het is gewoon nog licht buiten. Ja, het is juni mensen en dat betekent lange dagen, oftewel om 10 uur 's avonds is het nog steeds licht. We komen net uit de Space Mountain. Ja. De Hyperspace Mountain. Oh ja, de Hyperspace Mountain. Ja, nou ja, goed. Ik hoorde ineens in mijn oorhoek zeggen van wat een kutattractie, dit, dat. Nou, ik ben het er niet mee eens, jongens. Ik heb niet gezegd dat het een kutattractie is. Oh, wat heb je dan gezegd? Gina zei, nou, ik vond er eigenlijk niks aan. Toen zei ik, ja, ik ook niet. Ik vind hem gewoon leuk. Ik vind hem gewoon leuk. Alleen... Maar dat is meer omdat hij zo tegenvalt, omdat het vorige thema zo leuk was. Nou, oké, okay, kijk, hier sluit ik me dan weer bij aan. Het vorige thema was namelijk Space Mountain. En nu is het thema Hyper Space Mountain. Dus we denken, wat is het verschil? Het verschil is dat dit van Star Wars is. En dat het vorige thema van Le Terre de la Lune was ofzo. Dat was gewoon het originele thema van Space Mountain. 10 keer beter. Maar de achtbaan vind ik gewoon super leuk. Vekoma, jullie weten ik hou van Vekoma. En nu gaan we in Star Tours. Dat is maar 5 minuten. Ja, Star Tours. Gaan we weer een privérit fixen? Nou, we gaan het gewoon proberen. De afgelopen 2 keer is het ook gelukt. Dus ja, misschien is er een leuk personeel. Als er leuk personeel staat, dan krijgen we het voor elkaar en anders niet. We gaan het vanzelf meemaken. Bonsoir. Niet leuk personeel, ik merk het nu al. Star Tours gedaan. En Star Tours hebben we vorige keer een privéritje gehad. Deze keer hebben we het nog een keer geprobeerd om een privéritje te krijgen. Er stond een andere medewerker, die was op zijn zachtste gezegd niet zo vriendelijk. Want we vroegen netjes van, hey, luister, wij kunnen geen Frans verstaan, kunnen we een Engelse show krijgen? En die medewerker zei, we only have French shows. Nou, wij weten uit ervaring dat het niet zo is, dus we hebben gewoon een slechte medewerker getroffen. Je zou je wel afvragen, van, misschien ziet het ook wel, we staan midden op de Main Street. Het is super druk. En we gaan kijken naar de Electrical Sky Parade. Maar, zoals je kan zien, het is nog best wel licht eigenlijk. Dat is wel een beetje jammer. Maar misschien dat het over 10 minuten wel donker is. Maar we leven in juni. En in juni is het op dit soort tijdstippen gewoon nog licht buiten. Dus je zal het een klein beetje in het licht gaan zien. Maar voor Nick wordt het de eerste keer. Ja, klopt. Ben je een klein beetje hyped? Ja, zeker. Ja. Je hebt er wel zin in, hè? Ja, natuurlijk. Nick is een klein beetje ziek aan het worden. Ah, no. Ai. Zo jammer weer. Ik denk dat het komt door het eten van Disney. Ja, dat is slecht eten hier. Ja. Hebben we toch weer iets te klagen, of niet? Nee, ja. Ja, Nick heeft net bedorven kip gegeten. Ik weet niet wat het is. Nee, het begon. Waar begon het ook weer? Bij de Together begon het al eigenlijk. Daar al? Ja. Oeh. Joh, dat is echt al 6 uur geleden. Ja, toen begon ik bijna mijn keel te krijgen. Nou, vond ik nog wel niet lekker. Ah, kan gebeuren. Kan gebeuren. Ik ben nog steeds aan het genieten van dit. Tuurlijk. En luister dan, als er iets is, ik denk wel oprecht dat als er iets is wat je niet moet missen in Disney. Oké, er zijn eigenlijk 2 dingen: Together. En de Electrical Sky Parade. Ja. Dat gaat nu gebeuren. Nogmaals, wel jammer dat het nog een klein beetje licht is buiten. Maar alsnog, we gaan genieten. Uniek. Jullie weten het allemaal, jullie hebben het misschien vast ook even voorbij zien komen. Electrical Sky Parade. We gaan het meemaken. So we so.
Oké, we zijn even snel tussendoor. Dat was de Electrical Sky Parade. Ja, geloof het of niet. Op dit moment gaat afgespeeld worden Disney Illuminations. Pour chacun de nous sommeille un esprit rêveur, une âme d'enfant qui ne demande qu'à s'amuser et à changer le monde en un lieu magique où les rêves deviennent. This is your invitation to dream. Zo jammer weer dit, hè. Zo jammer weer. Zo kansloos weer dit, hè. Nou jongens, dat was Disney Dream Illuminations. Zo jammer weer, zo jammer weer. Ik ga er straks meer over vertellen hoor, maar ik was even een spelletje aan het spelen. Ik zie wat jij niet ziet. Ja, wat zou je denken? Nou, Mickey! Haha!
ja. Altijd even zwaaien naar Pop, Mickey Mouse. Nou mensen, ik ga het even vertellen hoor. Ja, heel random misschien. De laatste Disney vlog die jullie hebben gezien was er nog Disney Dreams. En heel random werd aangekondigd, echt letterlijk gewoon een paar dagen nadat wij er waren geweest. Ja, dat Disney Dreams dus zou gaan verdwijnen. En dus dat dus weer Disney Illuminations terug zou komen. Nou, iedereen hoopte eigenlijk dat het een soort van grap zou zijn. Helaas, het was dus geen grap. Disney Illuminations is daadwerkelijk teruggekomen. Niet alleen dat, Disney Illuminations, ik vond Disney Dreams sowieso al beter. Maar ze hebben dus Disney Illuminations hebben ze helemaal aangepast als in van... Ze hebben dus het hele vuurwerk, vuurwerksysteem, zeg maar. Dat is een bepaald vuurwerksysteem. Die hebben ze aangepast. Ik ben er geen fan van. En daarbij hebben ze Disney Illuminations echt zwaar ingekort. Ik denk dat de hele show 5 minuten korter duurt. Dus in plaats van 20 minuten duurt de show nog maar een kwartier. Ja, ik vind het allebei geen topshow, laat ik dat zeggen. Oké, laat ik het zo zeggen. In 2012, ja, toen kwam Disney Dreams uit. In die tijd was het echt een topshow. Maar na 12 jaar later is het gewoon outdated. Is het tijd voor verandering en dat ben ik het helemaal mee eens. Ik ruik het, die is ook wel lustig. Oh, ik ruik het ook trouwens. Ik dacht ook zo, Ben Park uit gelijk. Oké, nou mensen, Disney Illuminations. Nou, jullie weten eigenlijk wel een beetje mijn mening. Ik heb het volgens mij echt al jaren geleden gezegd dat Disney Dreams staat natuurlijk gewoon boven Illuminations. Zelfs Gino is het er gewoon mee eens. Ja, Gino, het is ongelooflijk. Gino is het gewoon met me eens. Ja, maar we zijn het ook allebei eens over één ding. Dan zou je denken, meen je dit nou? En als je erover nadenkt, denk je, ja. Na 12 jaar is het echt wel tijd voor een nieuwe show. Sowieso. Het is echt tijd voor een nieuwe show. Gewoon een nieuwe avondshow gewoon. Het eerste is vooral dat je eerst de Electrical Sky Parade hebt. En ja. Na Illumination. Ja, het is echt van high class. Gewoon die drone show is gewoon echt heel goed. Dan ga je naar Illumination en denk je, ik weet niet. Luister, ik heb het er echt jaren geleden ook over gehad met mensen. Dat eigenlijk, wat ik stiekem een beetje mis in Disney, is gewoon een klassieke vuurwerkshow. Ik denk oprecht dat het meer aan zou slaan dan zoiets als dit, zeg maar. Dat is een deal, Disney Illuminations. En wat ik al zei, het nieuwe vuurwerksysteem, zeg maar, het nieuwe vuurwerksysteem van Illuminations, je merkt dus heel... Ja, mind your step. Ik ga bijna mijn neus hier. Het is ongelooflijk, mensen, die loopbanden, die werken gewoon. Vraag me ook niet voor hoe lang. Ja, ben ik dus ook niet zo'n groot fan van, heb ik net ook al gezegd. Het wordt gewoon tijd voor iets nieuws. Maar morgen hebben we nog iets nieuws te ontdekken. Maar dat zien jullie morgen. Alhoewel, voor jullie is het over een paar seconden. Maar voor ons is dat morgen. Wij gaan lekker slapen, want het is tijd om te slapen. Wij gaan niet meer halen. We hebben vrij weinig geslapen. Natuurlijk hier helemaal naartoe gereden en zo. Midden in de nacht opstaan, je kent het wel. Wij gaan lekker slapen, zien jullie morgen. Slaap lekker. Hey, slaap lekker hè. Ja. Hey Nick, beterschap hè? Ja, godverdomme. Ik hoop dat je morgen een beetje beter bent hè? Morgen ben ik weer bij. Oeh, bij mijn neus ook. Morgen ben ik er weer bij. Ja? Hoop je. Ja, ik mag het hopen ja. Ja, dit zijn wel unieke beelden hoor. Nick zonder... Nick iets op zijn haar, dat is echt... ja, dat is... Dan weet je dat ik echt ziek ben. Dan weet je dat je echt ziek bent, ja! Nou, slaap lekker hè. Doei! The next day. Is dit dag 2 dan zogenaamd? Nee, dit is een nieuwe vlog. Oh, dit is een nieuwe vlog. Die dag 2 heeft gisteren nooit gekomen. Nee.